dit nou de ouderwetse manier van patatenpoten? Dat weet ik niet. Voor mij wel, ja. Ja, en natuurlijk die jongen, de kleinkinderen helpen ons met. Hè. Maar giet dat tegenwoordig niet normaal gesproken machinaal? Ja, maar dat is maar het voor eigen gebruik in de familie. Dus dat gaat meer arbeid kosten, gaat meer toewijding. Wat dus je god niet de ganse plak zou doen? Nee, dat is gazen gezien. Dat zou het vuil van het goeie zien. En dat ziet je nou met de kleinzoons, ziet Ja. je dat? Oh, wat leuk. Ja, zo is dat hè. Tenminste, Andere invulling van Koningsdag hè. ja. Wat is dit een leuk t-shirt aan? Samen sterk. En, maar wat symboliseert het? Repairman, wat betekent dat? Ja, dat staat erop hè. Dan duist ze toch iets maken, of niet? Ja, dat is een steer hè. Een goede steer. Tenminste, daar gaan ze wel vanuit. Ja, niet dat ik tegen Bruk heb, maar... Oh, wacht, is dat de naam van dit stier? Nee, dat is KI Samen. Dat is een particulier KI-station hier in Limburg. Oh. En dat is de naam van de stier. Oké. En dat t-shirt, dat heb je gekregen? Ja, voor de kleinkinderen in ieder geval. En de andere die erachter loopt, wist dat? Dat is Chris. Dat is ook- Chris. en dat is Koen. Hè. Chris en Koen. Koen wees de oudste van het vier. Weet je, Dig, die al bessen. 10. 10. Dus de dukker met opa op het land of op de boerderij. Ja, Ja? Hoe lang duurt ze dat al? sinds ik 3 ben, denk ik. Echt hoor? Maar dan denk ik dat is al heel veel wets van de boerderij. Ja, Wat is het leukste? tractorie. Ik wist het. Ik wist dat ze dat ging zeggen. En dat had opa dich ook geleerd. Ja, En wat heb je allemaal met de tractor gedaan al? ja, de ruggen gemaakt. Ja, hier nu die ruggen gemaakt. Hè. Met een roter kobijn. Hè. Jos is in het veld. Vertel eens, Koen, aan de mensen die nou zitten te kijken en die dat niet weten wat dat is, wat zien ruggen? Hier zo eigenlijk. Ja, daar komen de erpelen in en Komen de erpelen en die worden dan weer toegedekt en dan blijven die en dat noemen ze dan een ruggetje, hè? Ja. Ja. Wil zich misschien later ook boer worden? ja, Serieus? ja, En die breurke dan? weet ik niet. Wie is er het meest serieus erin? Weet je, Ja? Wat vind je ervan, opa? Kleinzoon de boer wil leren? Ja. We hebben leefhebbers genoeg. Stel voor ook twee jongens wat in het bedrijf zitten. Dus, maar dat Koen en Chris van een dochter. Dus en die zijn nu ja, regelmatig, als ze enigszins tijd hebben, dan zijn ze op de boerderij. Natuurlijk. En is dat het bedrijf wat ik door zie liggen? Door. Al door? Door. Die melkkeuze, we hebben eigenlijk een melkveebedrijf. En, ja, en natuurlijk het hoestam erbij en een gedeelte akker heb we nog erbij, zodoende. Melkkeu en akkerbouw heb we. Dus dat zien de koetjes Dat nog? zijn de keu van ons, ja. Dit is bijna een schilderij. Ja, dat is toch wel, nou ja, het begint al uit te bloeien, hè. Door nog het kiersen, de peren zijn uitgebloeid. Maar het zijn al bomen, die zijn al, mijn overgrootvader zijn die geplant, die zijn al bijna 100 jaar oud. Van in 1923 zijn die geplant, dat is nog een restant wat er over is gebleven. En overgrootvader zoot hij dus ook al te boeren? Ja, je nekkel dat. Ja, niet hier. Toen moest voor natuurlijk, dat zat voor allemaal in teuren. Maar op een gegeven moment ze verplaatsen moeten worden naar het boertegebied in met de hinderwetvergunning, met de problematiek. Ja, en nu is de consequent verzet voor tekort bij het natuurgebied. Ja, nou, je hebt voor dat. Maar ik denk, het zal wel metvallen. Het zijn maar enkele melkveebedrijven meer. En de consequentie is, als die melkveebedrijven
zijn de dieren weg, ja. En welke functie heeft die hoekstam als de ondernemer begraasd wordt? De consequentie is dan vaak dat die hoekstam ook hier gerooid worden, want Chris. ja, Hoi. dat past dan niet meer in de bedrijfsvoering. Hè. Daarvoor is er een grondendeur eigenlijk. Als de bedrijfsmatig wil boeren, dan moest op een gegeven moment toch een groot rendement hebben van... ja, van Is ook zo. Ja, kijk. 2 echte broers. Ja. Hey, en is er iets mooiers dan de koeienboeten in de weiherde? Dat is toch het mooiste wat er is? ja, is ook zo. Daar ben ik erover komen. Ik ben altijd groot voorstander van. Maar voor het te managen, voor het voeren, voor het constant altijd de gooikwaliteit van voor, is het gemakkelijker ze in de stal te hebben. En het gras, dat weet ze juist, wat altijd hetzelfde. Ja. Want in de wei is het nog altijd verschillend. Ook een tijd dat ze slechter weer of de kwaliteit van het ruwvoer niet goed is. Dan gaat de productie dalen. En dat speelt natuurlijk ook een belangrijke rol in het boerenbedrijf. Ja, natuurlijk. Je moet zorgen dat je voldoende productie hebt. Dat ze kosten per liter melk zo lieg mogelijk zijn. Want dan moet ook het op een gegeven moment, moet overleven. Bij ons, ja, op een zijn die 2 zoons die wat eigenlijk een bedrijf overgenomen hebben. En die moeten er ook proberen natuurlijk fatsoenlijk inkomen te houden. En dat lukt ook wel. Maar je moet het wel goed doen. En de best 24 uur per dag, 7 dagen in de week best er mee bezig. Ja. Dat moest toch altijd. Heb je het bedrijf inmiddels een beetje overgedragen aan de zoons? Aan de zoons. Ziet je er in feite gans uit? Officieel waar, maar de kunst er nooit goed. Officieel is het nu overgedragen aan de zoons. Ja. Maar is dat dan niet geweldig dat je tijd hebt voor dit soort dingen? Ja, anders deed je het niet. Patatenpoorten met Koen en Chris. Ja. Hey Chris, Ja. ik huur net van Koen dat hij boer wil weer, hè? En dicht dan? Och. Nee. Ja. Nou, dat zit wel garant volgens mij met de toekomst van... Ja, dat moet kennen, jong. En je hebt dan 3 kinderen, 2 zoons en een nee, dochter? 2 dochters en 2 zoons. Oh. De zoons zijn het jongste, de dochters zijn het oudste. Oké. En de dochters hebben helemaal niks met boerderij of wat dan ook? Jawel, toch wel altijd bij ons in de familie. Of ja, in ieder geval wel. Toch wel gehad. En een schoonzoon die het dus landbouwmechanisatiebedrijf. Ah. Ja, en eigenlijk de oudste dochter die in de primaire winkel die zit er. Dus die is ook eigenlijk zelfstandig. Hè. Ze zijn eigenlijk alle 4 in principe zelfstandig. Hey, maar dat is dan wel handig om een schoonzoon te hebben die in de landbouwmechanisatie zit. Het rapport van hun, hè? Oh, wie leuk is het. Oh, dus pap hij helder op de hoogte van alle nieuwste soorten tractors die er zien en zo. Of niet? Wat leert je van pap? Lassen en sleutelen. Lassen en sleutelen. En sliepen en zo. En dit is 10. Ja. Ik zit nou in groep 6? 5. 5. Oké. Ik denk dat ze heel snel de school af wil maken en dan een opleiding gaan doen, een school gaan doen waarbij ze meer deze kant op kent, of niet? Ja. Maar het beginnen al met repap te helpen, hè. Die machines in elkaar zitten, dan is dat wel handig. Ja, dat wordt dan misschien nog lastig. Of boer weren, of bij pap in het bedrijf gaan werken. En dich? ik moet wel lachen om die 2, want ze zien niet alleen qua uiterlijk verschillend, maar ook heb ik het goed, opa, als ik denk dat Koen de iets rustiger is en Chris een beetje de stuiterbal. Ja, ja. Als ik zoek laat me gewoon niet stuiteren. Als ze zoeker is, Ja. oh, dus niet te veel cola drinken. Oh, drink je toch wel. Ah, zo. Oké. Maar luister ze ook een beetje goed naar... Ja. Kent ze hem nog aan? Ja. Ja.
Maar je ziet wel echte broers. Je doet veel samen. Ja. Wat doet je samen? Trampoline springen. Oh, En ja, skelteren op de plein. En hey, pas op voor de pataten. Hoe laat ziet je begonnen, mannen, met werken vanmorgen? Ze zijn mago zijn ze bij ons gekomen en ze hebben eerst de kijfjes gevoren en de keu en het voorbijschuiven en zo. Dat kennen ze hier wel allemaal. En dan zijn we om 11 uur zijn we naar hier gekomen. Ja, en dat is de bedoeling. Veel te strak kunnen dat samen gepland zijn, jongens. Oh. En wie maakt de ruggetjes nou dicht dadelijk? Frank en de zoon, die is met toevallig zijn, waar de aannemer door, die zijn nog een loods aan het bouwen. Dat is bijna klaar. Maar dat doen ze met de tractor? Met de tractor, ja. Dat kennen ze wel. Ja, en die kennen ook, ja, Chris of Koen kent goed tractor varen. Hij heeft al 3-4 jaar tractor. En een plan voor zichzelf. En ik heb zo'n oude erpelschooier wat wel 70 jaar oud is. En de rooi was zo met. Een rooimachine die 70 jaar oud is? Ja, ja. We hebben nog wat oud tractors en toen hebben we allemaal hobbyen wat natuurlijk het van vroeger en ja, wat bewaard is gebleven. Zodoende. Ja, chic. En dat is dan natuurlijk het leuke, hè. Wat ook de bier is. En, het is net zo goed als bij wijze van op een gegeven moment leust hoogstamstoen en probeert ze een functie te geven. De pluk van waldfruit van en de vrouw maakt veel ervan in of het gaat ook nog wel van naar de veiling. Maar dan proberen ze toch die hoogstam en natuurlijk de bescherming van het vee. In de zomer als het te warm is, dan liggen ze wel. Ja, de keu is het fijn voor de keuboeten natuurlijk en zo is het allemaal. En de aankleding van het landschap, nou ja. We moeten dan eigenlijk toch wel proberen dat zo gaat. Alles dat economisch toch verantwoord is voor we laten stoelen.